na bripi nu srefi. Una de westra na man. Vaderland. Suriname is je vaderland. Culturu TV, en zoals u op beeld ziet, dan hebben we hier de heer Nasibdhar en de heer Nerkust. En terwijl ik dit toemansi daarbij namens je een tag team van je karasani, tag team championship, toch? Maar zo'n team WWF, ja toch? Maar het is altijd leuk om ze samen te hebben in een interview, hoor, omdat ze dus dan elkaar kunnen aanvullen. En theatrama vergiet man sani datrama juga maar tak vergiet die. Laten we beginnen eigenlijk, laten we met de deur in huis vallen. Laten we beginnen naar de gebouwen. Want terwijl je begint naar de gebouwen, probleem nog de. Begin naar John, met komen in november van jaar, ja. Ja. Laten we beginnen met de heer Nasibdhar. De heer Nasibdhar, welkom in ons gesprek. Terwijl ik de afgelopen periode dat we shitak wansani happen, isabi toch? En dan praten we dus dan over de gebouwen. En oké. Ja. Het is niet veel. Dat we maar 1 november verjaardag, dus daar alvast gefeliciteerd. Nee, thank you. 1 november. En je ziet het hier, een cadeautje hier van de heer Nerkust. We nemen ten harte. En thank you. Nanga God bless you. Dan hopelijk wipsa de jari gomorofara. Maar dankjewel namens Culturu TV, Alston Sanayong, de heer Nasibdhar en de heer Nerkust. Yes, mo beginnen gaan Nasib. Yes. Nasib. Dat we ook even beginnen baka. De asane gers maar ration nu de tak gebouw in Meki sabito de mai lukusani sakan city trama etakiere asan egers wan tekinyang. Isabi matras ma etak bijvoorbeeld takere ano wan tekinyang ma je bepaalde politieke partijen ook toe sa eigenlijk de ma etakiere de ma bepaalde san nabaka. Isabi en dat heb je ook meestal in de laatste jaren voor de verkiezing. Isabi van je ziet dit soort ontwikkelingen die ziko beginnen een gebouw, een vergaderzaal, sang ja UNESCO schreef in de installatori. Dat je ja UNESCO heeft niets ermee te maken. Dan heb je parlementariërs die zeggen, luister maar is het wel nodig? Faf de pistori dat hier. No, na pisten sa begin na tekinyang. We bouwen maar op langzaam. Om je mong 3 debba. Zeg dat augustus, toch? 3. Je ziet dat gewoon gotroy halop. Gotroy ne halop, toch? Dape de mau naken no te alleen op begin kong te de preso sumu. Dat de mau mekin ja nga calamiteit. Want dape naf actie om een offerte nga di sanga dati masukan am de je bestiro ko uit. Dus dape de mau mekin ja. Aleka san fa bouw. One of them my coin taki. Abouw is stopgezet. Ja. Atrawai tak gewoon, tak no, abouw ik ook gewoon door. We stop in november of we stop oting. Isabi, dat want taki, incident manisi, een beetje kroeg zeg je hè. Dat ik dan op het scout of kon grammy voor me. Maar moet je wel zijn. Na lollipop man ja. Want mina kan kon jiwa opdracht, dat de man een arkimi opdracht. Iusi van de man kan fonderen to. Wat je verstand to. Tak as tomus rap. Chin blakasani tarap chin tener fanasane ener tol lang ada samus vervi funo pritas tong funo chasani enim hori kenen dape pe bona skropu pere mai bau dape na was skropu rets der dus te alleen ko amato hor watra sopsa dalek vino sabi no sabe de man pot blow plastic nis want de mai trowe santi dape lek low want inom si de mai duro ko lek de mai denero ko. Maar zelf de aannemer vindt Aurokofu, een politiepost die aan de kastrat. En samen doen we, maar een aantal jaren, maar de bezig broken. Want als no make boom. Dus met tegen eerlijk, no nothing. De man is voor mij sabi, batak de man ook komoro, aangezien het beleid dat de man voert. Toch? Nu kunnen we bijvoorbeeld, want rasane is schaars, hè. Ayong na alu, sa wekar, aardappel, na uien, schaars in een konde. No pas misschien want to terug begin rij baka de mai chakong. Maar alaliste de man rij, dan 1 kilo ik kon 70 golu, dan dat ik kon 6. Dus matif de mai etameka money. Dus no asanda wan nyampatu. Toch? Want de man is storen schrijven hè. De man is storen schrijven. Voor de man tak god en gebod no.
de man is soort van de zaad no moro. We say taki, we say die geri de man is arki. Ja. Een deel van assembly, ik vind dat ik een gebouw no moest bebouwen te wachten even, dit dat toch. En mij tegen je precaire situatie. Maar die mannen geven aan SWM $7 miljoen. Maar $7 miljoen, dat is geen trafasi. Want als je rekent dat ja, $7 miljoen de man die man. Mal a koers zo op nu. 38 zoveel. Ja, 38. Om en ik kon 7 maal. Ja. Tering om een miljoen epos go dape. Toch? Terno om een miljoen epos go na bouw na broko gebouw dape na om en disi. Maar gimanga yu fujuno 50 golumoro lek lanti man da situatie precair. Toch fu gap chimang sa muski swam chin sani wam chi ondersteuning ama awam chin sani wa sa fa man isa amam chi handicap amam chin sani. Dat de man tak de man amoni. Maar doe dat sans de map money. Ja. Jere no. Uno me grap na nga sansa we doe jij na kontra. Mojuan simpel voorbeeld. No de man klagen to. Verleden want toen temi ja de ni kerma ala lees klagen. Mio tak gide man. Omdat misap a sector ook toe. Mino sabe sole kwa ni kerma sef sai pranalisi. Maar misaben toe. Ja. De man kon een prijs voor 650 per bal. Een bal naar 79 kilo. 1 kilo mankeer die 80. Dan moet je over 1 kilo semi-super. Je wil leveren je alesi, arkibong, 79 kilo. Je poer, dan met ik over normaal. Je poer, bijvoorbeeld 40 kilo. Tussen 40 en 50. Ja, a 50 voor op tjun zomaar. 40, aan mijn poeru. Sunny, een semi-super. Ja. Is 30 gulden een kilo toch, nu, bij de winkel. Maal 40 om in kom. 1200 gulden. Het trafverschil, zei tang van Alisi, voor met 79 kilo. Want 40 kilo is puro toch? Ja. Dat trong semi-super. Het trafgedeelte de mij met slijpmeel, semel, na de mij zeer Alisi breuk. 1, 2, 3, dus alles soort money in meki. Luko omen aan mijn puro uit aan 79 kilo. Dus uter tap 1200 voor Alisi, dan de trasani, dan weet je dat ik wat 17, 1800. Ja. De ga buru 650. Dan te buru bada ine pa ya buru uit ete, want je vindt dat lantin pa you of this mus dat money in kisi. Pego. Pe aburu musgo. Asan na lek duidelijk toch? Lek va yumus paimi. Toch? Of mimpayu. Kota ke mimpayu. Ja. Dat nou een tradil. En if intussen tijd you go buy one wagi. Iga car center. Ano miskultura fi fayo paya wagi. Misabi tak mimpayu mga yu one deal and me payu a deal. Ja. Na so if iteka buru en padi. In jama e money. En no sada mai do. Dema saptak de buru klem. De want to mij tegen dat keer no. Collever gim mamegi 550. Maar barchi meder mamegi cash bij de leba. Dat boem. Una karoko sa dat want we broko a sector we vernietig goed revi. Na so ala de sani obe palem usud da panya bedrijf panya sukrofabrik of vernietig broko dis dati uba para industrie manyama bedrijf. Tidde ude bezig a laatste sector so wabi in a landbouw voor vernietiging. Ja. Dat na buang. Sani ook toch Surland. Surland. Surland, ja. Om Ja, to toch, settle, Surland. om to Om settle dat to, Surland, om to settle de man zoet dat het tramgas na met zijn toch. Ja. Broko bedrijf helemaal toch. Tidde de ook klaar toch. Uno maar exporteer moro. Uba 5 lek afnemer. One of them moro bigi vertrouwde maatschappij voor bakbasan niet op grond tapu. Unabe moro. Dus alles aan sa we kong, we vernietig, we vernietig. U dele precies lek ratten. Zo de mij tak toch. Ja. Dat de ala taga precies vernietig alles aan. Asom libang ons. En daarom is mijn stem Jono. Ja. Te converteer wan los aan het podium o disi dat die trama vertel toch verleden. Tak die de mij jere tak de mij kong. Wan bren vrouw tak als je ligt in het tunnel. Code eerlijk, brada. Code eerlijk. En dat is mijn barklop in de handje. Maar if je arki boom sa de man taki. Ja.
Dat is mijn chisier. De meisjes. Nee, Ja. duidelijk. We gaan even naar de heer Mike Nerkust. De heer Mike Nerkust, dan als hem vraag sami stel. Nou ja. Als hem vraag sami stel de heer Nasibdhar. Mo stel you a vraag ook toe. Isabi asana no de wan soort kom no takere wan ruis de want uno sa precies if UNESCO takere no asan no mag of asan no mag want owi minister etak A. Dai abdemang fu a oppositie etak B. Dai you ab baka a president etak C. Want ama beta kamabo stop zetten alles. No des masref go des meisjes se roko gewoon. Isabi fawaka sa smeri inatori disi. Yes. En vind je het een goed idee? Want hoe je draait of keer, het is een vergaderzaal voor de staat. Isabi toch? Sada you meaning? Ko beginnen nga dati. Goed of niet? Op zich, een idee nog slecht. Omdat een idee bij dichtbij. Toch? Ja. Alleen UNESCO heeft bepaalde voorwaarden waarbinnen je mag bouwen in de stad en hoe dat gebouw van buiten eruit moet zien. Ja. Toch? En daaraan kan je daar niet tornen, anders wordt dat gedeelte dat op de lijst van UNESCO is van de lijst weggehaald. Dus je maakt kans dat het wordt weggehaald. Maar als hij is op een achterliggende gedachte, op zich ligt dat van Brada John Taki, je hebt om 1 miljoen die geweldig project, maar je naam money volgens gezondheid. Je naam money onderwijs, is dat toch? Je naam money kalko, die ambtenaar money. Maar kom begin zo. Bepaalde gasten, en dat gaat mij boos worden, maar dat bekijkt men het. Bepaalde gasten hebben er baat bij dat gedeelte van Paramaribo wordt geschrapt van de UNESCO-lijst. Want ik kan niet begrijpen, soort opleiding je doet baga. Maar een dokter. Dokter Delft. Maar ik begrijp dat we massa doet Delft opleiding. Dat je een professor, sada minister voor onderwijs, kan reageren zo. Die meer het aan mij takwa het taal. Dus ik zie dit zo. Er zijn vele mensen die monumentale gebouwen hebben gekocht of gekregen op een of andere manier door de tijd heen. Toch? Maar te renoveren, toch? En moet je dan renoveren en het gebouw in de oude staat terugbrengen, toch? Of dan wel de voorgevel, toch? Of de gevel van het gebouw dat aan de kant van de straat is of zo, moet dan in de oude vorm zijn. Ja. Dus is van een nieuw DNA gebouw naar stong. Dus authentiek moestang. Na stong, maar eigenlijk dat maar potelijk aan de kajenselijk naar dus authenticiteit moestang. Ja. En ja, wel of de man want do dat, de man op de biggie stone voor kansani, toch? Als deze had ik ook bij de gewone clinch geraakt met Guillermo Samson, want hij heeft ook een gebouw daar aan de Kombeestraat, toch? Alleen omdat hij niet dat gebouw, en er zijn niet hem alleen, er zijn vele, toch? En die man is VAP'er, want hij was aan het propaganda maken voor de feest. De meeste naar de familie dat de VAP'er op de sadi, toch? De contact komt nog generaliseren, maar ik neem aan. Maar toen de man op de gebouw, toch? Hij was ook een van ze, toch? Omdat ik dat ook weet, omdat dat na het laatste geval dan Sami bij Dilek deze, toch? En daarom staat het gebouw, dus een gebouw verval, toch? Hij moet het repareren, restaureren. Hij wil het niet restaureren in de oude stad, maar op het beetje stoonstand dappen. Zodat hij met een universiteit sa eigenlijk bijna nog was maar go dappen. Dat weet je, de maf adek na eigenlijk naar dat papier dat mijn van universiteit van me. Weet je. Maar je neemt dat gebouw, je laat dat ding vernietigen, je breekt het af en dan laat je het gewoon zo staan. Waarom? Als hij het gaat bouwen nu, is hij verplicht, toch, dat ding in de oude stijl te zetten en de man wani. Dus volgens mij, alle de man, dit soort type man is bij elkaar, op een complot. Voor mij, de man voor de man van UNESCO naksera naar die kaarta even. Dan hebben ze de open ruimte om al deze monumentale gebouwen af te breken. Toch? En dan gaan ze van die stomme stenen vierkante dingen zetten. Toch? Dan vind ik een gebouw geweldig. Toch? Terwijl als aan de pora heeft visie. Toch? En dan nadien, wat over is, dan zal het weer op de UNESCO-lijst komen. Toch? Dat is je, like als ze mij doen. Toch? En die mannen gebruiken het DNA-gebouw om dat te bewerkstelligen.
Ja. Zo zie ik het. Als ik het verkeerd zie, dan wil ik de mensen wel hebben die mij corrigeren. Kom ook in de media, kom me uitleggen dat ik jok. Ja, maar bent u eens met de uitspraak van de minister? Want hij heeft een aantal uitspraken gedaan hoor. Maar voor de uitspraak ben dit keer UNESCO nom kom bemoei in Suriname tumsi. Isabi mek unuset kong, dan wil ik de maar uit. Kafayashi als soort tegenstrijdige sandati. Want if je lukt UNESCO, je hebt getekend voor iets. Dat betekent dat de minister geen kaas gegeten heeft van het werk. En heeft geen kaas gegeten van wat dat hele ding van UNESCO inhoudt. Ja, toch? En wat alles, wat een verdrag en tekenen een paar deel worden van met zo'n internationale organisatie betekent. Ja. Toch? En dat hij geen kaas gegeten heeft ervan. Waarschijnlijk moet hij zich bezighouden met het opgraven van losingen. Ik hoop dat hij daar zelf. Want dat beschrijft de mij krabat talut poer ego chagisma. Toch? Luku zei de mij doe alili daarop nodig. Van mij van niet te gaan je talut. Maar ja, na de man dat geweldig man dat hij de man sabi. Ja. Dus de minister moet zich gaan scholen. Beide ministers moeten zich gaan scholen. De professor en de ingenieur, no? Dokter. En de dokter. Beide moeten zich gaan scholen, want anders is het brandhout wat zij verkondigen. Ja. Nee, en dan mag u boos worden. Maar dat is het. Ja. En u weet dat het is. Ja. Dus als Suriname, als die mannen het laat weg, als die mannen het afschrijven, dat betekent ook alle donaties. Kijk, men praat al jaren en dag over een 20 miljoen die moet komen voor renoveren van de gebouwen enzovoort. Waarom kon het nog niet van de grond komen? Ja. Omdat we de voorwaarden, toch? Hoe dat gebouw eruit gaat zien. Waarom als je de binnenkant gaat veranderen, waarom ga je de binnenkant veranderen? Ja. Je moet alles gedocumenteerd doen. Toch? Heeft het gebouw een andere bestemming? Wat is de bestemming? Kan het in de huidige vorm niet dezelfde bestemming hebben? En dan bouw je daarachter iets dat niet zichtbaar is. Toch? Maar er zijn een heleboel voorwaarden. Toch? En deze mannen proberen de voorwaarden te omzeilen omdat ze een andere agenda hebben. Ja, weet je? En dat is zeer kwalijk. Op zich vind ik dat nu de DNA geen andere vergaderzaal nodig heeft. San doe een vergaderzaal. Niks doe een vergaderzaal. Dus ze konden dat geld gebruiken om met de gezondheidszorg en de onderwijs te stoppen. Want ik kan niet begrijpen dat de minister tegen de leerkrachten zegt ze moeten met water naar het binnenland gaan. Allemaal gaan wat duur tank voor voor 5 kub in een botto. Voor jou water go dape. Minister, denk een beetje logisch nou. U bent professor, u moet niet zo antwoord geven. Ja, u bent professor, u moet niet zo antwoord geven. En wat is uw mening op dat van eigenlijk een politiestation? Want dat je heel wat commotie komt toe, isabi onder een samenleving. En soms heb je dus dat die publieke opinie zelf stelt, toch? En dat hebben we gezien dat keren. If a volksrevisie tak no, asandis inoman doen no de man. Want amoni ook aan besteding hebben we een tekort aan bijvoorbeeld politiestations? Nee. Dus sana uw mening te patoren. Voorlopig van een president in Bartak een situatie precair. Zou je nadenken dat hij was niet effectief. Ja. Maar je pot was goed pas je bogie om 1 miljoen. Toch? Maar de bel was goed toe. Wagino de. If de school toe was sani pena maar tek de tenue no de. De man maar functioneer boom. Toch? Dat zei de jullie make a functioneren voor de school te komen boom. Dat zorgen dat de maar boom vervoer, boom communicatie, goede kleding, toch? Goede scholing, bijscholing, toch? Voor de man kan functioneren op een beter niveau. Toch? Maar je teka money op het gebouw, dat type het gebouw, je make money, dat alle de school te zeggen door dat de man aan wagi vrijheid. Toch? Dus wat is af te wegen? Luku nodig om atose elegi. Zeiden de atose elegi. Die mannen hebben geen materiaal om te werken. Verpleegkundigen gaan weg. Dagartsen gaan weg. Bij de scholen, leerkrachten gaan weg. Hoe wil je een land opbouwen? Maar je wil wel geld stoppen in een brug over de quarantaine. Je wil wel geld stoppen in een markt. Oh ja, asa van woyo. Kijk, mijn probleem dat het kabinet van president en financiën woyo. Mijn probleem na, het is geen overheidsmarkt.
Toch? De inkomsten die die markt gaat opbrengen, gaat de overheid daarvan kunnen profiteren? Nee, het is van een privéorganisatie. Zij de allemaal met vreedzaam markt. Zij de allemaal project staat voor centrale markt. Zij de allemaal teken godoro. Voor restaureer centrale markt godoro. Zij de allemaal restaureer van noodmarkt helemaal godoro. Waarom doe je dat niet met het geld? Daar heb ik geen probleem met die markt daar. Ik heb geen probleem met die markt daar. En dat ze geholpen worden of dat ze om hulp hebben gevraagd. Het mag. Als de ruimte daartoe is. Maar de ruimte daartoe is er niet. Omdat je zelf markten hebt die noodlijdend zijn. Die hulp nodig hebben. En daar wil je het geld niet in stoppen. Maar je wil het geld wel stoppen in een privémarkt. Waarbij de inkomsten straks. Want dan moet je de standgeld dadelijk. Dan kan je naar 30 gulden of 50 gulden aan day. En dan moet je gewoon naar stichting aan. Gewoon kabinet-president morgen. Is dat niet? Dus dat na de sans zeggen. Die mannen besteden dat geld verkeerd. En dan hebben ze hun mond vol over de vorige regering. Nu kon je als aan voor EBS. OMK uit, beleid, alleen fraude zijn niet toch? OMK uit, beleid, over beleid kunnen we geen uitspraak doen, want het is een beleidskeuze. Maar dat van de centrale bank dan. Van kies voor Van Trek, van kies voor hoofddraad. Van kies voor Komasuto. Is ook een beleidsaangelegenheid. En dan mag men boos worden dat ik zeg dat ik bemoei niet. Ik ben burger en ik zie het ook. Want als het beleid is, om in plaats van schulden af te lossen, jouw salaris uit te betalen, ook als OM, ook als rechter, dan kan je daar niet zitten en zeggen een missieve getekend door de president is van nul en geen alleen waarde voor jou. Wie ben jij om dat te zeggen? Of dat die man naar de salaris en die uit moet betalen, hij moet die schuld betalen. Als ik die schuld eventjes kan opschuiven om de salarissen te betalen om 60.000 gezinnen te kunnen financieren, dan ga ik 60.000 gezinnen financieren. Dan ga de schuldeiser even wachten. Dan zorgen ervoor dat 60.000 gezinnen kunnen eten. En dan ga je als rechter daar zitten. Dan ga je komen zeggen. Het is strafbaar. Terwijl bij het legaliteitsbeginsel is iemand pas strafbaar aan een daarvoor afgaande strafbepaling. En er is geen strafbepaling. En dan toch wil je die persoon straffen. Je bent fout. Je bent fout bezig. En ik ben door de rechtszaak. En dan zie ik iemand daar waarvan ik op de universiteit les heb gehad. En de manier waarop de persoon reageert, dan denk ik bij mezelf, heb jij wel nota genomen van wat jij mij geleerd hebt? Want als ik gebruik van wat jij mij geleerd hebt op de universiteit, dan kan je daar niet zitten en je op zo'n manier gedragen. Dus daar geeft me bedenkingen. Dus ik denk dat er daarin goed stevig gekeken moet worden. En dan mag men boos worden, jammer. De waarheid is hard om aan te horen, maar het is de waarheid. Dus dat na, want hoeft dit sani, maar het was sani. Wacht, verzoeken naar het was sani, want we gaan Nasibdhar even. Dan, meneer Nasibdhar. Terwijl ik ontwikkeling, je kaarten wansani aan ook toe. En hoe ziet ik als dat nou een echte probleem nu in Suriname. En vele mensen vragen zich af, maar dat va SWM karaka failliet dan? De mana concurrent? In berekening, de mana alamunde maikis money. De mana? Alamunde maikis money. Wala malay pa wat rato. Ja. Dat want ik goluka beleid voor dat peto. A beleid, if a beleid no fout.
No. Zit ik SBB. De instaking. Ja, klopt. SBB de instaking. Omdat een raad van toezicht en go bemoeien. Na dit jaar kies je friends en family. Insani. Maar is je des reflect de wantro eigenaar als na familie dat het taki. Mite you batok. You beji mi betegi bij no interview. A dictoro na nefo. A omu say bepal na omu. En a trama say sanctioneer na bigi omu. Als hij kon uit trouw aan familie. Dan mij sasalik na die bedrijf, dan mij bepaald, dan mij dus aan de mawani. En a kwaliteit go achteruit. Om mij klagen nu tak de man kiswatra. Om mij pres neman kiswatra. Dan mij epot bigi dier project. Je om mij geweldig zijn de mij verteri. Maar kompot a meter giuf ozo, fi kan pai watra alamu, dat de man kompot di. Om mij man etang, maar de man no man kiswatra. Isap fosi SWM bawang sani damay harwan payp ki voorlopig. Ja. Dan may nakiwan takluko. Voorlopig una meter. Maar bij de meantime yo pay alamuso. Maar dat de man ne dumoro. Dat de man ne dumoro omdat no samsa. De man na bigi money manu damay luko de mamang. Ja, particulier ya dichtbij. Iya to. E wisi bay particulier ano defeni. Want na wisi bay particulier amo tak no ma ano na mi ibayeng. Dus dat toch is danging. Ja. Dus dit aan dit is play one big rol. En dit is frustratie nasma. Dit is lomang. Toch? Mek mange wan do don sani mai wan rein na kanga auto ma do this that. En na change sa. Isa motegi wan low sani. Kaneno wan bribi. You sap tak LPI na opname no. Dus wis wan man fi $3 voor sani. De man na opname no ja. En hoe komt dat? Spang? Beleid no de. Beleid no de toch. Mino sabe dressi sref de dape. Want te wetaki dressi we lukufu man san kane siki, man broken ano, man mekwa arede en so to. Ma une den kapis da per. Fu de loma. Une tak loma era man san so frustrera. De mana opname era. Opname no de. En dat heet dat je de heren dat je lee, disi, dati, de mij met fake account begin brokining. En zo aan fascine, tjouwan congregadoro. Ja. Luko samsa ti de na Palestina. Onderdrukking. Ino si sot sani regering voor teki. Maar tekwan beleid, de man op een ambassade in Palestina, no de man tekwan beleid in Jeruzalem. No de man tekwan beleid tak we steun Israël. Zij zijn aan de trama. Dus a 20% moslims zijn deja zo in na contra-neteri. Ja. Dat klaar die. Ja. En dat toch je op man zou jump of zou tak gire man. Ja. En dat zijn dat we make biggie fout jai na contra. Chin san zou ne luku. Maar we wan soort biggie sani. De man tak hier ook. Voor na wat raf drinken maar wan ji doxif wasi. Dat ete ku jai na contra no. Ja. We wan soort geweldigheid tak fout de. Want om mek wan assemblee gebouw zorgen voor dus no de man die nu een precaire situatie voor 18 maanden. We niet verkiezen. Dus de man druk wan san tap dening. De man mek wan bigi broki. De man mek assemblee gebouw. De man die zorgen voor dat. Is die zou doen? Dan liever is zorgen dat afvallen kanyang. Ja. Dat volk kan tak iwakti in een moeilijke situatie. Toch de man is zorgen dat unyayo. Maar ik denk afvallig anno 2023 kan trap in dit soort val die zie. You meaning? Jere no. If misita ka mataki. Tak a vrouw jere tak VAP ko a brand vrouw. Da vrouw tak as je ligt in de tunnel. Da code elk. Dai no ab de man zou klap. Klap een handje met een loopbari, een lo sensatie. Ama tegen de man in 200 day a herkondre verander. Om in diaspora money boko na gala de sani. Iwan temi tak deno sa ab nieuws sani sa de mau chako. Ja. Nieuw jote. Na unumus de bewus tak edem tawang. Sab de sansa wedu. Luko ala fasi. Tok afasfa asani. Code elk. Efte munta puno. Yuma tek yup china ngay fro ala malatak we gwakula kringo pore. Efita ke gapore a tweede wiki nenya moro. If omen im tekino fosi belai de man be bay 5 kolu karta nga 10 kolu sel karto. No na omen karta ya bay. Na 150 ka nga 200 kolu to. Andes yun man bel moro. Ala de sanat ko abnormal duur.
Toch? Om men idee kan 1 kilo voor tire dei. Nap sa 150 golo era 1 kilo voor. Dat fossi ik ben bij ons kapu die 150 golo. Ja. Da ano tak wan sampai ye lukuna mau ventak je lugar fossi je lugar baka je lugar fesi. Toch? Maar weet je hoeveel mensen? Moet je een lolo torino. De maar op mes 40 kilo blauwe korrel. 40 kilo zakken. Dat is een soort plastic zakken, toch? Ja. De maar tegen 2925 golo. Een mes dat hier. Een mes dat hier bij de vorige regering 285 golo. Dat is maar weet ik diri. No als mes komt 925 golo. Deze zei dat vorige week of 2 weken geleden zijn de man doen. De man pot plus 10% OB. Om je naar Saka komt, 3200 zoveel. Ja. Want 10% van 29 toch? Wat van gratis zakken? Toch? Wacht je nou dan op, maar. Dat de man kiest mes uit een Marokko. Voor praat hij toch? Oké. De man tak abong, ook kies aan mes. Maar op Taiwan 375. Dus mes zij kiezen gratis? Gratis in pijving. Ja. Dus ministerie heeft goed dat de man bij Portugal maar 50 golo tak administratie kosten, dit dat kosten. No. De man heeft de man 375. Dat is je acties refi op basis van sang a 375. En pa 375 go. Go. Pe suma kisa money dati. Ja. De acties heeft tak na zijde bezig. Te taki, te tegen de man stem van de daar. Ja toch? Je code eerlijk. Minister voor OW nou een dokter amamoto voor Delft kom. Ja. Matesha Maitaki. Yori kata ka een dokter. Yori ka na masa moto jaso kan de huishoudschool afper. Ja toch? Want tamay taki na trobi fasa Maitaki. Sa UNESCO e bapal. Sa dise bapal. Ano me grap man. Ja. De man no forget one sani. Tak de man na kondre de mai drai. Ano wa crash de mai drai era. Na wa kondre de mai drai. A sector e gota verschillende sani. No. Luko saib sabai voor in Nikeri toch? Freda Yoshi opatrove. Freda heeft een bona sensatie in Nikeri. Want zogenaamde de mo opa awatra san be broko. Ja. Awatra voor hena. Ja. De mo praat giresma. Dan mo dulek na een geweldig nieuw project de man chakom. Tuwal na brokat san be brokos onderhoud no bebong. Onderhoud no bebong. Isete. I make this ma pinat tu nga 3 hari. Want pick up bere nga watra disi dati ala so beti. Mambe make money. E purponara. Make alleen contact van dis dati. Dan mo tak watra contact redden de engel. Cara watra konji. De embreti. Ja. Siki man sanwe doet al na kondre jato. Ja. Kouro ko lek bigimang, kouro ko zakelijk zijn na kondre. Ja, zakelijk werken. We gaan terug naar de heer Mike Nerkust. De heer Mike Nerkust, je denkt afvallig die ready komende verkiezing tak de nogo ina bubi trap nang resort sandati fayusref eshe want nu heb je social media, alles is nu zichtbaar. Weet je hebt Facebook, de afvoer de maishi, je hebt sa naskep je tak sane broko sane pot apart trukke chagwe. Dus alles zie je nu. Is dat beter? Is je publiek? We hoop dat de bevolking leert uit de lei zij kies gepresenteerd in 2020. We hoop dat de bevolking leert. Want als we no leren, alles die zie dat we no leren nooit morgen. Want dat we lopen pina. Dat weet je. Asana, ik tek via pe baka, a pina u guanga langa. Dat na simpel. Ja. Dus dat desmam sabi. Ja, weet je. En ik vind het jammer dat men in de komende periode met heel veel geld gaat gooien. Like van VPK, aan mij trouwe money, aan mij trouwe money. Toch? Nanga dat in je pisma. Want die trouwe money just wat ide. Dat is bij nyati dat tamagas bij pina baka. Is dat beter? Dus, mina sabi aga, is dat beter? Bibo taki
If I'm going to give money, if I'm going to take minus stem jeng, want your bag or dogo. Maar dat is chami ko tapwa trasani. Maar voor ik dat patrasani, orispang, de mensen in het binnenland, want we net hebben gesproken over het algemeen, toch? Dat ik kan best begrijpen de mensen. Ik probeer het voorzichtig te formuleren, maar de mensen in het binnenland, je weet soms de man in een achtergestelde positie. Je hebt daar de Indianen soms. Isabi toch de mano de zo. Nanga de geavanceerde sani dati. Sabi toch tigo iets de man crown gide man da. De man is na ai terwijl ja ina foto crown rij gewoon, weet je. Je ziet ook nanga de zo trucjes dat die de man kies desma ete in het binnenland en die zie desma ook kan trap go in de zo truc dat die. Mi hoop dat desma legi uit dat periode die zie. Want isabasa net toch. Sama be pot dapen na tapsi, sabe ko ponde go tapsi. Ko make money na feya pay koni. Be wa accident man, o me money de man make na feya pay koni dape. To. De man bo prend dape chakong feya pay bo tek boto check sani chago leaf exporter gi de man, want de man bo leg de man make money na feya pay koni. O me money u make na feya pay koni. A koni sa de man bo junu, o me money de man, o me money u make. To. Wat tuma funu, toch? Sa ego bakanti dat te feno op chi lekker so op chi krab krabu. Is dat toch? E play big rochi. Maar a overgrote deel, om mijn money mek na de makoni. Na de man betek toch? Dus dat na de man moest, dus te de man aba antwoord vast aan dat hij, dat de man sab dat de man op stem mogen gi de man isi. Ja. Tot tak wasan. Is dat toch? Teno baling sunga, baling sula. Sambe sungu so. Ja. Het is ook een monitor. Ja toch? De man bewan gide man om hem musungu. 3.000 golu voor ons mino. Ja. Ode ele. Sormi pe wan wasmachine Samsung. E bij gi 3.000 golu no. Of wat ijskas, Ai. wat tv, Sorry. wat bankstel. Ja. Huh? Dus Ja, maar je zou terugkomen op wat? ja, nu de, toch? In een heel pisting, maar leg wasa uit. A president Borwa Jorka sopu. Sa fene betak altijd toch te Borwa Jorka sopu, te nyame isa dansa macabre. Sana wa yorka supu. Oké, dan moet leg je uit sana wa Jorka sopu. Begin, daar geen is best don pas. Dan VP bij Lombari toch. Yo, de man heeft je money voor ko. De man heeft je money voor ko, binnen man doen niks. Da AFP fenipchin sympathie voor wat toesma. Want dan ma bigi vrienden eigen money dat amai taki. Maar wala mal even giti dat ama sawa af miljard ala jari. Tape kabinet voor spend. Ja, weet je? Oké. Maar ma tak na eigen money dat ko tak dati. Dus ama fena sympathie voor wat toeman. Nu de na de laatste 18 maanden. En dat money moest kono no, wat i moest maar wino af verkiezing. Dat soort ministerie daar Brunswijk. Sociale zaken. Regionale ontwikkeling. Kon ik net toen bij het ministerie dat die was. Na de toen ministerie is dat landelijk. Ja. Dus if you lose money, if Chan lose money, give de ministerie dat die. Sumo mekening. VP. En if Chan no lose money, give de ministerie dat die. Sumai mekening. Ja. VP, want dat VP tak abana waji money fmi do jono. Toch? Dus president Bora Jorka sopu die VP. Maar nou ese busluku fo nyama Jorka sopu da go dansa macabre. Ja weet je. Dus en ja president me passa net taki president. Toch? Na wasansa fene betak ook toe. Ja weet je. Venetiani moet vaker bij hem gaan. Ja, weet je, niet bij Venetiaan moet u vaker gaan. Dan gaat u veel leren. Maar betak, de president, de voorloont u et tok. Ano jepi, na luku voor foro. Ja, weet dus in voorzichtig. Na de geweldig adviseur van Gentlemen's Club, sa de loont u heen. Toch? Sa ekol fluister u sani. Toch? Wat de mij grabu. En Jonak Panya. Oké, maar dan we gaan morgen serieus zijn, ja. Luku akkoord se kring, akkoord de zo stabiel nou de. Ik hoop dat de mama horen zo. Maar als binnenlandse staatsschuld
is men met een aantal miljarden toegenomen. En ik vind het jammer, want tegenwoordig gewoon burger, ik was bang, ik was qua PL, was het een beetje moeilijk nu, want bijna de man naar money fugi, dat zo. Maar sa epsa, en dan me broken up chimoni gisma, kotak Nasibdhar na centrale bank, mina minister voor Financiën, en you, toch, meneer Sanayong, you na de Sani banken. De particuliere banken. Oké. Dat zou ik zeggen. Mi otegi Nasibdhar tak, hey, draai wa omo. Ja. Toch? Allemaal na sapsana omo, we bagun voor de omo. Toch? Dan moet leggen uit. Dan nou, sayodu, de Sani banken, de particuliere banken, dat we tek 1 miljard, 2 miljard, dat we zakken naar John. Dat we zakken naar centrale bank. Bam! Dan mio bagi, we hebben geld afgeroomd, we hebben 2 miljard afgeroomd. Maar bakadrimon, da centrale bank, op payu uit baka. Na rente. Dus dat nou, je kiest nou omeni 2 miljard hypothie, dan kan je kies 2,6 miljard of 2,7 miljard, je kiest baka wat rente ko heet toch? Pap, je hebt 2,6 miljard. Dat sami doen nou nek lanti, dat 6 miljard sa centrale bank payu lek rente, dan mino eko len amoni na you. Want dan mo fenta ki o mi pay salaris, mi do disi, mi do dati, mi do so, toch? Dat temsi dat amone smara da metak, hey, draai wa omo. Dat je pota 2 miljard baka, dat baka 3 moet amone kom baka, dat rente sa centrale bank payu, dat mino ego teka money, dat me ego lena money na you baka. Dus dat uiteindelijk, na mi egi money, me leni, dat me meka pay man komogo biki, dat me mek de bangi komogo gudu. Maar dat tep chiman, nakpanya. Want dat bangi ne yep you mogo, want bangi poachti omu toch. En dat nou wafde sani, sa mek a koers, sa mek a schuldenlast voor akkoorden gekregen. En ik vind dat misdadig. Want in plaats dat je die rente uitbetaalt aan die banken, toch? Dan kan je dat geld gebruiken voor de samenleving. Toch? Ja. Want dan vind ik dat verhoog je de binnenlandse schuld, toch? Zomaar. En dat kan je niet doen. Toch? Het is misdadig naar de samenleving toe. Dus dat na waf de wan sambe bo ataki. Dat je na verlengde vast aan dit fama, sambe wan voorbij. A verlengde wan fama. Sande mij doen. De man berengi den sanito. Want te yugo suku lening lekchi bang. Iwan said bang yo sorry tak lenen no de. En no de ATM zogenaamde namoni. Daarom de mij tak alat say imposter. Je gaat de winkel pay dus giraal. Ja. Maar echte mamoni. Dat de mij boter se hori. Tok de mij hora moni dati. Dat use refi lekchi bang. You know mangoning. Dus alaliste ik hoor sorry tak no line no de boy want una money uskeer terwijl de man en meka money strep ondele want de man hora money en sa mo do dadelijk a kurso saka der mo bayad dala da tiri ka tak baka verkise yung isi ama saka kurs da mo te tak no pay ma wabi o pa kurs gora ina verlengde pasansi dan wasansa VP schrift takere fa de man VP lera ma make money. Ja. Toch? Dus nu de allemaal fetifa koers te stabiel, de koers moet saka. Toch? Dat ta koers saka, dat alle de mensen saba vrij money, dat de mij longo bij de dollar, dat de maar bij de dollar ba. Toch? De maar verzadig, dat de maar tak zo dat koers moet krijgen, want dat de maar make money nu toch? Want dat ta koers krijgen, dat de maar zeg de dollar baka, dat de maar make the money. Dat zo de maar make the money. Is dat toch? Dat ons ook toe. En dat is jouw ook richting verkiezing. Ja. De man tek kwam wet aan. We bebar alle de man. We tegen de man tak asansa de mij doen nu de. Toch? Of de man fiasco ja kondre. Tano alle de man breedte toch? Want na tra sani kom. Oké. Maar de man legt de man uit. Sa o de afverschil naar de resortsraadsleden. Dat vloggen alle no demoro. Ja. Toch? Want voor si abe de zo, de partij A
2000 stem, partij B op 2001 stemmen, dan alle de RR, ik ga naar partij B. No, de trafasi. De mogelijke, de toedoen stem voor jou, om een maand you kan komen binnen. De toedoen 1 stem voor jou, om een maand kan komen binnen. De 200 stem voor apatra partij, om een maand kan komen binnen. Dus de RR is verdeeld. Wat ook goed is, toch? Maar als je het was fiasco, wat ga je krijgen? En ik ben bang dat bij de komende verkiezingen je veel partijen gaat hebben met 1 en 2 zetels. En tegen op 5, 6, 7 partijen dan 2, 3, 1 zetel, 2, 3, 1, 2, 3, 1 zetel. En dan heb ik de CB, dat IT-partij dat chaka wang voor me qua regering. Dan is dat het probleem wat binnen akkoord. Ja. Dan is dat het probleem wat kiezen akkoord. Dus dat na die bakka verkiezing. Ja. Toch dat wala malos je maleti. Wat vind je bij Aki van meneer Fernandes Mendes? Ama sabe de bakka a landelijke EV. Ama se tak vind je dat bim lagay din toch naar ABC toch actueel. Ama leggen dat er zijn problemen met het nieuw systeem. Maar je bent vet bakka nieuw systeem toch? Ja. Nou, je kon leggen maar uit zijn de probleem zou ook ontstaan. Terwijl ze maar bij barrière fysiek ba. Dat probleem ook kon. Maar in de bewaarderen, want ja, geweldig man. Toch? Je indoctrineert de smaja, zo'n mooi meisje schrijft gewoon in de indoctrinatie. Wanneer baka? Asset. Serena. SF going naar Sadi. Is dat weer toch? En play. En no a probleem ook kon. Baka verkiezing, dat was je, sana spa ede, sa de mani spot in akondre. Ja. Is dat weer toch? Ja, in akondre. We gaan het, want nu we gaan mooi 50 minuten ba. We gaan het afsluiten met, tenminste eerst met Nasibdhar en dan met de heer Mike Nerkust. Maar de heer Nasibdhar, hoe zit dat atori voor een grondconversie? Ineens, hoe denkt dat aan dat ben kiri, atori kiri. En de president tak hier no, als staatsraad wijzig asani af. Maar hier no, maar tak hier asani gers van politiek sani, dus daar we klaar maar via een presidentieel besluit of aman tak kan zet een commissie, met de man die sabi toch treffen voorbereiding voor chara san kom baka. Die sabi toch tap lolo. Fayeshi a situatie disi. Moet je gewoon sani. Als een president met het ona sroto is ook geen strefi. Ama wantak srota man baka verkiezing. Want komt tegen jou sani go luka wet boom voor het ministerie voor ROGB. Een ministerie dat hij nou alleen ministerie moet uit NH. Ja. En na Venetiaan bij de onderdruk toen voor BGPL wang ministerie voor ROGB toen. Ja. En sa de mandu en asanati. A president bijna na next jaar te zeggen. Dus nu je verliet een pad voor Sani en de staatsraad. In het jaar in de assemblee schreef voor make de man stem, want dat is de wet en make eigenlijk. Voor jaren go dat voor doen san. Je schreef eigen dunkelijk want Sani of iemand bevoordeel mativi. Ja. Sa bigila pa grond voor Biden san puru. Tap so many basis. Want de ben nog niet de vakantie, ik make money. Ja. Tap de maar denk ik make money. En dat de San is ook biggie probleem. Toch? En de man moet begin lukken aan rechtelijke macht. Kan de op een gegeven moment je abief man kan de uit België rechters kon man voor kon begin lukken de wet te gaan naar Alasani. Maar neem ik kwalijk vast aan die. Maar je want meka go boom. En wat lok lachte de. Dat abief chama kan de trakondre kon voor lukken de wet te gaan. Voor bepaalde sansa de man doet verkeerd. Voor harde sani. Want una kantango zo eeuwig en dag door sani. Akondre code elk. Sinds we tek onafhankelijkheid toch? Na arefo char staatsolie konto. Ja. If staatsolie no ben deti dedi. Ube pina moro haitiere. Want ala trabedrijf broko jay na kondre. Zelf suralco na nga sani bilin to ala de mangweli bunu. Maar zeiden, ik sta voorzitter van de partij. Ja toch? Zeiden zo ook weer. Tij militi. Sa unu schrift chakonlek ontwikkeling ja kondre. Us donja ala demoni toch? Ino ziet de demoni kom voor IMF. Na bigi face te viri toch? Plain het tek gwed, dise gwed, dat ik gwed mij, doe lek de mij lauw.
Maar soort soort bedrijf dat maakt oké, we kiezen 50 miljoen die we make die. We kiezen 50 miljoen dat we doen dat. We kiezen 50 miljoen dat we doen dat. Next no dat ook, no plannen no dat ook. De man besoru bigi buku na bigi kafti toch. Is dat de samen bigi lek woordenboek, langa bradi toch. Maar ik heb dat big garo luko ontwikkelingsvisie. Ontwikkelingsvisie volgens mij van Amerika op CB bladzijde noemen. Maar luko met miljoen na triljoen tori we tak dape. Tiredi luko en Saudi. Toch, de man wat tekening en miki toch. Hier ook ja politicus, a politicus kon zo fatu, de man kon fatu lek me. Ja. Toch? En dan man zijn stem, hij trouwens waar van zijn strati. Uno meka fout dati. Uno gotap sensatie belus sani. Uluku precies pede man desan kan doen san jono. Ja. Mi kan taken wan san mo taken tide. Mina enige voorzitter in 2010 san obetek no posiseren. Ik kan go checken. Nerkust dole jam sei. Nerkust sabi. Ja. If mi lea man kan ak mi wan klap no no. Mi no betek no posisi. Ja. Ja. Dat met tegen noem. Nee, duidelijke taal. De heer Mike Nerkust. Vai chatori fu achtergrondconversie. Is het ook dat, want misschien als song ik ga mijn camera even. Ay, ma potama via ja even. Isabi je silik achtergrondconversie. Toch de man probeer fujuk want zijn niet toch laatste moment. De man zit want toen maar kon toch. De man zit want toen maar kon. En het lastige ervan is we moeten voorzichtig zijn. Dat als hem san satek Palestina no de, nanga Israël. Nanga de Israëliërs, wat de maat aan de Israëlieten, toch de maat aan de echte Jew, is dat toch? De echte Jew na trouwang, de maat staat daarbij aan de echte Jew, toch? De man zijn Israëliërs, toch? Als Samson staat tegen Palestina nu de, nanga de Israëliërs staat daarbij, toch? Pe de man pour de man voor de kondre, toch? If you no look bung, ayesa voor de Mennonieten. Ocha asem probleem ja ina kondre. Want de mati na ook gesloten gemeenschap de mij bakken den terrein af en wat er mannen maar kondapen. En die mannen hebben een lust voor grond. Toch? De man wan grond en te dem abagona de wai bepaal. Skoutu nego dape next nego dape. Is dat toch? Dus als er nou de wat kondre in wat kondre, een staat in een staat, en dat kunnen we hier niet hebben. Zeg de guy na weer de man, guy na skot de man toch? Om het te kondre pe de man denu dat in Zuid-Amerika van Peru of Zani. Nee maar skot de man dat man jagi de man poek dat toch? Dan zeg de wat tek de man ja. Toch? Dus dat men moet zich niet gaan vergissen met dat ding. En die grondconversie, toch? Gaat alleen maar problemen brengen. Ja. Want je maakt de maar 25 kolom aan vierkante meter aan mooi als aan eigendom. En het moment samen kiezen staan die asana direct 250 euro per vierkante meter. Maar in Bayern 25 SLD per vierkante meter. Maar Theo zeggen dat 250 euro per vierkante meter. Dus wat staan dat wat je ziet. Ja. Is dat weer? En dan heb ik geen probleem met dat mensen rijk worden. Toch? Of dat wat je man ama kiswa jaga ama fenomenen ama kadua tusani. Maar het probleem is dat je stelletje grondrovers hebt. Toch? Die alle gronden zoveel mogelijk nemen en het gaan proberen om te zetten om het daarna te verkopen. En dan zijn ze miljonair, dan gaan ze weg. Ja. En dan laten ze ons hier achter met de problemen. Toch? En dat vind ik misdadig. Toch? En ik vind het, en ik vind van iedereen die eraan meewerkt, vind ik dat je een misdadiger bent. En daaraan moet er wel wat gedaan worden. Dus een grondconversie, toch? Sandu, een grondhuur noemen. Sandu, of een erfpacht. Sanduing. Je kan het verhandelen, toch? Je kan het verkopen, toch? Ja. Toch? Je kan lening erop nemen, toch? Toch? Je kan, zij kan doen, maar. Ik kan sering. Ik kan te qua lening. Ja. Ik kan dragen over. Ik kan bonen. Alles aan ik kan doen, dat puto. Zij de importen qua eigendom. Ja. Waarom? Luister nou. Daar komen andere dingen bij kijken. Ja. Want bij grondhuur heb je tot een bepaald aantal meters onder de grond. Toch? 3 meter van met 4 meter. Waarover je kan beschikken. Sommige plaatsen kan je tot 6 meter of 8 meter gaan. Maar ten eigendom en alles wat eronder is. Ja. Dus de overheid, no maar zoekend hebben we. Dus ik ben benieuwd als ze daaraan ook hebben gedacht. Ja. Want men vecht om dingen te tekenen. Toch? Besluiten te tekenen en al dat soort dingen. Maar al die randvoorwaarden die erbij komen. Toch?
Daaraan denken ze niet. Naar fast money. Ja. Daarom zeg ik, het is een fiasco voor dat land. Toch? En ik hoop dat iedereen zich met hand en tand daartegen verzet. Daartegen verzet. Ja, toch? Omdat het niet goed is voor Suriname. Ja. En ik hoop dat, volgens mij tapo, misschien dat iemand in Menem, nee, aan Menem, ja, Omraad, Amakom bij Baka, ik hoop dat, Omraad, ik hoop dat Alasafi Wakashuti, lobby naar blessie voor missie committee ook toe. En ik hoop dat Alasane Wakabon zwaf de day, if miti walesi, dan sa Gia Power, is dat toch persoonlijk. Maar that's not you. Dus, maar we moeten in Suriname een beetje beter gaan nadenken over wat we willen hebben met Suriname over 10 jaar, over 15 jaar, over 20 jaar. Waar willen we hebben dat wij als Suriname moeten zijn en als Surinamers toch, moeten zijn gezamenlijk over 10 jaar, over 20 jaar, over 30 jaar. Wat moeten onze kinderen hebben aan Suriname? Toch? Over 10 jaar, 20 jaar, 25 jaar, 30, 40, 50 jaar. Wat moeten onze kinderen, onze kindskinderen hebben aan het land? Ja. En dat gedeelte moeten we gaan zitten. En we moeten ons niet laten meeslepen met licht in de tunnel verhalen. Toch? Die we tegen in het begin dat we massa jere sting. We massa vindt dat hij luistert naar een stem. Wasafa ma edesi neurokobung. Toch? Wala malabu ben niet kwalijk. Toch? Maar 3,5 jaar verder, 3 jaar verder, toch? Zien jullie wat het resultaat is. En het probleem is, we kunnen hem niet brengen naar Kul. Toch? Want ze nemen geen mensen meer binnen. Ja. Is dat niet toch? Dat is een probleem. Ja. Weet je? Ja. Maar voor de rest, ik hoop dat als er een bevolking gebruik even stang alleen CDC. En go af dat bepaalde lolo sanisa bepaalde man ik kon leggen uit zomaar in hoe ide. Ze weten ook gebruik hoe verstaan wat hoe kon nofo. No make them a loan more na lolo sani. Dat wat te my free money gi aan lobama lobby na buy my buy you. Is dat beter? Te my koffer sani kabouter verhaal. Toch? Dat sma brain is my shisa sma brain is China de wanti. Toch? Mekama tanga de bakufe mekama goe. Dan ik de snelweg zie verdwijgen verhaal van man. Dan wanneer bakura mij creëren kapot jijaso. Is dat want dat is zo'n negativiteit. Dus mensen, dan letten jullie op wat jullie doen en laat je niet meeslepen toch in de comedie van idioterie van zieke mensen. Yes. Duidelijke taal hier. Zo wacht even hoor, maar ik nog niet opstaan. Nasibdhar bij want ik was aan het nee, de man taki. Wanneer de vos passie preekt, ja. Boer let op je ganzen. Ja toch. Ja. En een laatste aanvulling te papisto dat hij. Want nu de Japan lomang. Ze ik leg uit naar profielschets. Alle soort schets voor leiderschap, leiderschap training dat moest dat moest zo, sma moest gedragen schrift zo, sma moest gedragen schrift zo, dat dat wel geweldig sadi. Dat man om op dit blad, strafblad, zo blad, dit wel sadi. Toch? Maar de semman die in 2019 kom in 2020, dat man betak dat Santoki bij de visionaire leider, wat charismatische leider. Toch? Wat ontwikkelingsleider. Toch? Wat een soort geweldig leider. Look eens op zeggen. No. Dus if wani, usa aiki alle de fossen, ze er preken passie. Toch? Dat zou look zo mito in de komende periode. Toch? Want dat is zo'n anekdote verhalen dat mij doen. Dus mensen, wees opgepast. Wanneer de vos de passie preekt, boer pas op je ganzen. Yes. Ik heb toch nog een laatste vraag. Snel, kort. If je bent karwan to politieke partij, sabi moest ik akondere abra 2025. Het kan ook één politieke partij zijn. Kort, welke politieke partij zou dat voor jou zijn? Het probleem is dat ik ga altijd mee partij noemen. Ja, NDP mix of NDP full? Ik ga altijd mee partij noemen. Ik ga altijd zeggen NDP. Maar ik zou zeggen, laat de bevolking heeft nu voldoende vergelijkingsmateriaal. Toch? U hebt vergelijkingsmateriaal van Venetiaan frontregering met NPS, VAP, KTP, ABOP en SPA. U hebt vergelijkingsmateriaal toch, met
NDP, BEP, toch? Oké, de ABOP en dingen zijn waar het eruit gegaan. Yeah. Maar NDP, BEP, u hebt vergelijkingsmateriaal hoe uw leven was, toch? En wat u kon doen, toch? En wat er is neergezet voor de samenleving, toch? En u hebt nu ook vergelijkingsmateriaal met de VAP, ABOP, PL. Dus nu weet u ook waarom de NDP, de ABOP en de PL heeft bedankt, toch? Dus nu hebt u voldoende vergelijkingsmateriaal, toch? Als u wilt pinaren, dan moet u de barbaren nemen, toch? En dat zijn de mensen die nu aan de macht zijn, toch? Wilt u leven, toch? En ontwikkeling zien, dan moet u de mensen nemen die tussen 2010 en 2020 hebben geregeerd. Ja. Zo niet, dan kijkt u uit naar een nieuwe partij, maar dan denk ik dat het een partij gaat zijn met 1 of 2 zetels die binnen gaat komen, aantal partijen met 1 of 2 zetels, waardoor je bij zulke partijen mensen hebt die eco-trippers zijn, toch? En dan gaat die mee aan, dan wil iedereen president worden, iedereen wil vicepresident worden, iedereen wil DNA-voorzitter worden, iedereen wil minister worden, iedereen wil ministerie van die hebben, of ministerie dat hebben, of ministerie zo hebben, waardoor het de Babylonische spraakverwarring komt. Ja. Toch? Daarom zijn wij van de NDP, we zijn bezig, toch? Om onze partij ready te maken en het te vernieuwen, te verschonen, toch? En het beter te maken, zodat de bevolking kan zien dat wij ook geleerd hebben uit wat wij fout hebben gedaan, toch? En wij gecorrigeerd hebben en we ready staan voor de komende ronde. Yes, duidelijke taal, deelt u dezelfde mening, de heer Nasibdhar, dat we kira, ook de man taki, skalaistak dat we kira zijn, we drukken aan kiri. Nou, maar ook een partij is aan haar, Nieuw Suriname. Nee, we gaan nog eens met. Nieuw Suriname gaan nog eens met. Nieuw Suriname kies kans in 2010 omdat toen ze voor trobi bij de partij, voor potuan DC. Ja. Als dolet hij zie. Lekker kan sabi ba. Dus mina furu fugan. Ja. En dan partij is aan char sang abening. Fukan duan sani. Unetak tak unuwan kan cara kondre. Uwan duen sama nanga alamang. Nanga sumawan roko nanga unu dawe duen nanga demang. Maar probleem na ikan si duidelijk tak na one netjes partij. Ja. Apartheid na abdoti. 100%. Strefi. Duidelijke taal. Dat moet ik wel meegeven. Dat moet ik wel meegeven. Ja. Want if we be abdoti, dan is dat wat graag mee voor. Ja. Ja, weet je dat? Dus dat nou. Duidelijke taal. U hebt het hier gehoord van de heer Nasibdhar. Even mooi. Van bij wat combinatie NDP nu zoeken. Ja. Kan. Ja. Dus u hebt het gehoord hier van de heer Nasibdhar en de heer Mike Nerkust, waar we het gesprek hadden. We hebben een beetje gebabbeld over de ontwikkelingen. De Sansa Ehora People bezig. De Sansa Ekong in ding van je karen in de kranti. De hot topics. En u hebt de meningen gehoord en de meningen zijn verdeeld. De heer Mike Nerkust geeft iets anders aan en op bepaalde gebieden geeft de heer Nasibdhar dus dan een heel ander antwoord. Dit was ons gesprek. Alston Sanayong is signing out and until the next time. Stay tuned, Culturu TV. Onom nee des koutu kwalek te de mai paku anere. Amora gevaarlijk zijn niet aan de ino atoso. Na te you abiwa. Gedemotiveerde verpleegkundige of wat gefrustreerde datra. Maar siki lai en de massa abasiki, de ma abmoni. Nou voor de gek, kan mij storen voor de keer. Je moet ook zo voor jou mij vreerde. Nou, een vliegende president. Maar de lastenverkrachting, sameshi jaina kondre. Na zo kerkie man. Luku Culturu TV traga. Milo big pale wat ala de me luka programma di. Saudara at televisi me esuku bos. Me ope bon traga omdat me sisep sa. Maar me demante ko een voorbeeld na unu mote unu na man van het jaar.